Leg dit eens uit, even. Hey, ja, is het, jongens, ik moet jullie wat vertellen. Ja, precies. Ja. Nee, deze is voor Bowie. En dat is het dochtertje van Kevin en Laura, waar wij naartoe gaan. Die wonen in Almere, hebben een nieuw huis. Okay. En die tuin is op één grote zandvlakte. Okay. Dus daar. Maar het is nieuwbouw. Komen het is nieuwbouw. Ja. Okay. We kunnen gewoon schetsen aan beginnen. 4 jaar geleden sloeg de vonk over tussen Laura en Kevin. Het stel is echt net verhuisd naar Almere. Maar de tuin, die heeft echt nul aandacht gekregen. We zouden het natuurlijk wel heel fijn vinden als we van de zomer gewoon lekker kunnen genieten. Hallo. Hey, een hele goede goedemorgen. En gefeliciteerd. Dit is mooi. Dit is leuk. Super. Helemaal gemaakt naar jullie mensen. Wauw. De diepte krijg je voornamelijk ook omdat we in het verlengde van deze tuindeuren dit vak gaan aanleggen. Ja, ja. En dan gebruiken we kasteelklinkers, wat we in de visgraat leggen. Achterin natuurlijk een overkapping. Die zit erin. Er wordt een flink gedeelte met een loungeplek erin, waar je dus na een boswandeling heerlijk kan zitten. Lekker beentjes omhoog, wijntje erbij laten. Oh, super fijn. Je moet nog even wachten, want je hebt nog een kleintje, maar straks kan het weer. Nu stellen we het draad haaks aan het huis, want we willen natuurlijk niet dat de schutting zomaar over de grens heen gaat. Ja? Ja. Keurig. Tijd voor het ruigere werk door de mannen, de boel afgraven. En daar is wat grover geschut voor nodig. De tuin ligt vol zand, maar dat is maar een dun laagje bouwzand. Daaronder ligt vooral kleverige kleigrond. Het zand is op zijn plek, is tijd om de schutting te gaan bouwen. En als eerste gaan we met de palen aan de slag. Dus gaan we 1/3 de grond en ook komt elke meter een paal. Dus de planken die straks tegenaan komen, zitten ook elke meter vast. Tijd voor de eerste beplanting. De boom die hier komt te staan is de catalpa. Niet in bolvorm, maar in losse vorm, dus een natuurlijke groeiwijze. Daarmee sluit de tuin straks mooi aan met de omgeving hierachter met de bomen. De volgende boom die erin gaat is een groen blijvende. Hij valt onder de coniferen. Daar lijkt hij ook op, maar dit is de cypress. Hij heeft een smalle rechtopgaande groei in zuilvorm. En daarom plaatsen we hier ook, want de boord die hier komt is ook niet zo breed. En als de bomen staan, is het tijd om de mannen die bezig zijn met de overkapping een handje te helpen. De vak met de klinkers ligt in de lengterichting van de tuin. Daarmee lijkt de tuin net wat langer. En vanuit huis gezien word je automatisch meegenomen zo naar de overkapping. Hier komt straks de eettafel te staan. Om ervoor te zorgen dat ze op hele warme dagen toch lekker kunnen zitten, plaatsen we hier een dakboom. Aan de andere kant komt er nog eentje. Daar krijg je natuurlijk schaduw van. En dat niet alleen. Het plekje wordt er ook een stuk knusser van. Dit is de winterkers. En die zie je meestal als een losse vormboom. Maar hij leent zich ook heel goed om als dakboom te gebruiken. En in tegenstelling tot de sierkers krijgt deze juist in de wintermaanden van november tot en met maart heel veel bloesem. Hier komt een speelplek voor de kinderen, een gazonnetje, maar er wel eentje met kunstgras. En dat is eigenlijk tegen mijn principes in, want ik heb veel liever echt gras. Maar kunstgras is toch wel makkelijk als je heel weinig tijd hebt vanwege kinderen of vanwege werk. En Laura is natuurlijk heel vaak alleen. En als onderlaag hebben we honingraadmatten gebruikt. Die vullen we nu al helemaal op met grind, zodat het water snel weg kan lopen en dat de grasmat toch stabiel ligt. Hey Tom. Hey. Hey. Oh, kijk, daar ben je. Ja, het is mooi geworden. Ja, wel hè? Ja. Kijk, ik heb een mooi bankje meegenomen. Leuk, een schommelbank toch? Ja, de poten ervan afgezaagd, dus die kan opgehangen worden. Ja. Hey. Hopsa. Nou, hey. Leuk. Romantisch of niet? Heel romantisch. Wij samen op het bankje. Ja. Hey. Kijkers, heeft Thomas gemaakt? Dat heb je mooi gedaan. Leuk. Heeft Thomas gemaakt, mooi hè? Prachtig, ja.
Hé, maar die tuin is ook mooi. Ja, dank je. Die hebben wij gemaakt. Ja, maar echt. Laten we kijken, hé, dit. Even kijken, hoe moet... Dit is een bankje. Zo. Ja, zo. Ja. Ah, is toch schattig, dit? Ja, heel leuk. Nou, nog even zand erin en dan kunnen we. Ja, dan kunnen we spelen. Heb je een lekker boswandeling gemaakt? Ja, ja. Twee weken. Ja. Hoe gaat het met de zenuwen? Ja, die zijn er wel flink aanwezig. Dat, ja, heel spannend. Super zenuwachtig. Ja. Spannend. Ja. Nou, kom erin. Zijn jullie er klaar voor? Daar gaan we. Ze zijn echt trillen. Echt serieus. Oké. Okay. Drie. Ja, drie. Twee. Eén. Draai maar om. Wow! Ik ben er gewoon stil van. Wat? Jeetje. Oh, dat zit. Oh man. Oh, super mooi. Jeetje. Heel mooi. Echt goed, precies onze smaak, hè? Fijn, hè? Het rust echt af. Eindelijk. Wil je proeven hoe de barbecue proeft? Ik zie ons al helemaal zitten met z'n allen, kindjes lekker spelen. Wij vrienden lekker, erbij. Vrienden erbij, familie erbij. Lekker eten, super. Drinken. Ja, top. Goed dus gedaan. Jij gaat met een gerust hart weer te werken straks. Juist, inderdaad. Ja, mooi. Ja, wij gaan hier zeker heel veel plezier van hebben. En we komen de zomer er goed van gaan genieten.